Dit weekend hebben ze gecollecteerd onder het publiek om een boete van 5000 gulden te betalen die de club vorig seizoen kreeg na rellen. Benny ten Bode, voorzitter van de supportersvereniging, ergert zich aan het wangedrag van de supporters. En wij volgden hem voordat hij gisteren naar de thuiswedstrijd tegen Feyenoord ging. Mijn vrouw heeft een aantal malen gevraagd of ik dus met haar wilde trouwen. Ik heb gezegd ja, dat is goed, maar onder één voorwaarde, als ik mijn FC Utrecht shirt aan mag. En dat is dus gelukt. Ik was helemaal idolaat van FC Utrecht, dus thuisblijven was uit en boze. En toen heeft mijn vader de beslissing genomen dat ik dus onder begeleiding van twee, drie oudere supporters mee mocht naar de uitwedstrijden. En nogmaals, de eerste uitwedstrijd die ik alleen meemaakte was Feyenoord uit. En daar heb ik dus nogmaals dingen gezien die dat ik nog nooit van mijn leven meegemaakt. En dat was heel slecht. De hooligans van toen hebben zich verenigd in de huidige supportersvereniging. En die hebben dus een dusdanige organisatie in de afgelopen jaren neer kunnen zetten dat de mensen zich beter gingen gedragen, maar ook dat de supporters werden gehoord. Er werd langzaam maar zeker naar de supporters geluisterd. De supporters waren niet in principe die mafketels die ze vroeger altijd wel waren, omdat we nooit werden geaccepteerd. Er werd nooit met ons gesproken. Men wilde ons in de kromme Rijn flikkeren en weg ermee. Nou, op een gegeven moment is die boodschap aangekomen bij Theo Albers, toenmalig voorzitter. En langzaam maar zeker is het verworden tot wat het nu is. Jan Roling is een jongen met een Down-syndroom. Sinds jaar en dag haal ik hem bij de thuiswedstrijd thuis op. Gaat hij samen met mij naar het voetballen. Jan is ook sinds jaar en dag de enige supporter die zonder kaartje stelselmatig altijd Galgenwaard binnentreedt. Ja, hij werkt ook bij ons, Jan. Hij is de mascotte van FC Utrecht. En ook heel leuk om te zien dat zo'n jongen daar echt van geniet.